Omdat 75 jaar verlien het eerste model van de Valk ontworpen werd, kwamen de eigenaars van deze verneemde houten zielboten Joet bij elkaar voor een zielwedstrijd in Grauw. Een vloot van liefst 112 zielboten bij elkaar. Een record om het op. Dit is een absoluut record. In 1974 waren er voor het laatst zoveel valken bij elkaar. Er waren toen 90 schepen, dat was een Nederlands kampioenschap. Maar de combinatie van een wedstrijd, een toertocht, die we morgen dus zeilen, de Prinsenhoftocht, met een vlootschouw, dat is nog nooit vertoond. En met 112 boten is dit het absolute record wat ooit bij elkaar gekomen is. Dus daar zijn we heel blij mee. In 1941 binnen in totaal 250 houten exemplaren van het Valkmodel maken. Zo'n 1970 wordt de zielboot ook in polyester geproduceerd en is benammen populair bij zielskwalm. Een van de jubileumactiviteiten dit weekend wie een officiële vlootschouw, aangenomen door de Friese commissaris van de Koning, Jorritsma.